welkom bij Werkplaatsvlog nummer 23. En omdat het er al zoveel zijn, hebben we iets gedaan wat ik eigenlijk al een tijdje wilde. We hebben een intro gemaakt. Dat heb je dus net gezien. Ik hoop dat je hem leuk vindt. En vanaf nu kan je onze vlogs herkennen aan, nou ja, dat intro. En we beginnen vandaag met een, ja, misschien wel gedurfde uitspraak waar niet iedereen het mee eens zou zijn. Maar ik denk dat het waarheid is. En dat is, dure auto's worden niet beter van goedkope onderdelen. Autoliefhebbers zijn er in alle soorten en maten. Maar als je er één bent zoals ik, dan hou je er ook van om je auto aan te passen. Ik zit hier naast een, ja, het is niet te missen, super dikke M4. En dat is op zichzelf staand al een droomauto. Met, nou ja, keramische remmen en allerlei andere gave goodies. Maar de eigenaar van dit exemplaar had er ook voor gekozen om hem wat te verlagen, omdat hij dat mooi vindt. En dat snap ik wel, want zoals hij er nu staat, is hij hartstikke mooi. En zoals hij nu staat, rijdt hij ook hartstikke lekker. Maar dat deed hij niet. Hier naast mij ligt zijn originele onderstel. En daar zijn twee dingen heel erg fout gegaan. Allereerst is er een set verlagingssferen gemonteerd op originele dempers. En ik zei net, dure auto's worden niet beter van goedkope onderdelen. Dit is eigenlijk niet eens zo heel goedkoop. En als je dan bedenkt dat zo'n auto hier eigenlijk alleen maar slechter van gaat rijden, dan is het zelfs heel duur. Originele schokdempers zijn niet gemaakt om verlagingssferen op te plaatsen. Wat voor marketingkul je ook verkocht wordt, zelfs KW verkoopt die troep. Maar dat doen ze alleen maar omdat er mensen zijn die het willen hebben. Die het namelijk niet boeit hoe een auto rijdt, maar het alleen belangrijk vinden hoe die eruit ziet. En dan is dit het setje wat je moet hebben. In hoogte verstelbare veren voor op je originele dempers. Maar als je dat dan vervangt, en zo'n auto heeft al 100.000+ kilometer gelopen, neem dan in ieder geval al het montagemateriaal waarmee het spul aan de auto vastzit mee. Als je en zo'n slechte oplossing monteert en dan ook nog alle oude montagespullen laat zitten, ja, dan doe je zo'n M4 en de rijeigenschappen van die auto letterlijk geweld aan. Dat moet je gewoon niet doen. Wij hebben hem in orde mogen maken. En dat betekende een KW variant 3 onderstel eronder en de spacers eronderuit. En nu is het een echt gave, lekker rijdende, verlaagde M4. We hebben ontzettend veel dikbakken in de zaak vandaag. En deze M3 hebben jullie misschien al eens eerder gezien. Toen reviseerden we de Vanos. Hij is van Jeroen. Ik ga zijn achternaam niet noemen. Maar Jeroen is wat ik zou noemen een, ja, vriend van de show. En die zorgt goed voor zijn M3. Dus naast een aantal problemen met het achterklepslot, spontaan afgaan van het alarm en de passing van raamrubbers en de sluiting daarvan, gaan we ook een hele dikke upgrade doorvoeren op zijn auto. Namelijk montage van een E-Venturi inductiekit. En dat ga ik dit keer niet zelf doen, maar dat gaat Tim doen. En samen met Tim gaan jullie ook een stukje rijden. En gaan we proberen om goed in beeld en vooral geluid, dus goed op te kunnen nemen, wat voor een gigantisch verschil zo'n onderdelenset maakt op een auto als deze. Nu komt het hele stuk met Tim. Zo, vandaag is het aan mij om een E-Venturi inlaatset te monteren op deze E46 M3. Nou, met deze auto's heb ik natuurlijk wel wat, want ik heb er zelf ook één gehad. En ook daar heb ik een ander inlaatsysteem op gemonteerd. Dus ik weet ook wat de mogelijke verbetering in beleving is. Los van de verbetering in beleving geeft E-Venturi ook aan dat er daadwerkelijk een vermogenswinst te behalen is met montage van hun set. Maar wat mij betreft moet je dit soort aanpassingen vooral doen voor de toename in beleving. Standaard klinkt zo'n E46 M3 namelijk, ja, best wel braaf, een beetje tam zelfs. En dat is zonde, want het is een prachtige motor met 6 aparte gaskleppen of throttle bodies die, ja, de potentie heeft om fantastisch te klinken, vooral aan de inlaatkant. Maar dat standaard eigenlijk helemaal niet doet. Gemiste kans dus eigenlijk. Daarnaast is de montage van zo'n sportinlaat fantastisch voor mensen die, ja, niet continu veel geluid willen hebben. Je kan natuurlijk ook een andere uitlaat monteren, maar ja, die is vanaf de start meteen al veel luider. En zo'n sportinlaat, zoals een E-Venturi,
die hoor je eigenlijk alleen op het moment dat de gaskleppen wat verder open gaan en je dus wat vermogen vraagt. Als je er rustig mee rijdt, dan merk je eigenlijk niet eens dat er wat veranderd is aan de auto. Maar zodra die gaskleppen open gaan, begint die heerlijk te tetteren. En dat is waar deze meneer naar op zoek is. En dat gaan we voor hem regelen. Zie je dit prachtige luchtgeleidingsplaatje van Eventuri in deze brake duct gaan en denk je misschien, hoort hij niet helemaal naar beneden te zitten? Maar nee, dat hoort niet. En de reden daarvan is dat dit een brake duct is. Dit kanaal gaat eigenlijk naar de achterkant van de remmerij toe om de remmerij daar af te koelen. Dus als we die hele kanaal zouden afdichten door daar een scoop naar het luchtfilter te maken, dan zou de linker voorrem niet meer voldoende gekoeld worden. Dus het is de bedoeling dat hij ongeveer halverwege in de brake duct hangt. Nou, ondertussen zijn we ongeveer 2 uur verder en zit de Eventuri erop. En zijn we toe aan de eerste proefrit. We zijn net bij Karrek weggereden. En we zijn nog even rustig warm aan het rijden. En dan hoor je, zoals voorspeld, eigenlijk geen enkel verschil. Met gewoon rustig rijden. En deze motor heeft best wel wat vermogen. Dus je hoeft echt maar minimaal gas te geven om lekker met het verkeer mee te komen. Hoor je er helemaal niks van. En zou je niet weten dat er een prachtige sportinlaat op deze auto gemonteerd is. Dus we gaan zo eens even kijken hoe het dan klinkt als we wel het gas open trekken. Lekker. Veel en veel meer beleving. Nou hoor je hem echt tetteren gewoon. En komen die throttlebodies eindelijk echt tot hun recht. Zonder dat het storend of overheersend is. Er is nu een prachtige balans tussen het in- en het uitlaatgeluid. En dit is hoe een BMW 6-cilinder hoort te klinken, naar mijn mening. Het is echt, ik word hier heel blij van. Dus ik kan nog lekker een stukje rijden. Ja, met het dak dicht is het natuurlijk al een feestje met zo'n Eventuri. Maar hij komt pas echt lekker tot zijn recht met het dak open. Dan hoor je toch alles net even wat meer. En dat is wat mij betreft ook de enige goede reden om een cabrio te kopen. Anders verbrandt mijn hoofd alleen maar. Is gewoon het motorgeluid nog beter horen. En dat lukt heel goed. Van een non-turbo 6-cilinder benzinemotor gaan we naar een
biturbo 6-cilinder dieselmotor. Een BMW 335D. Ook weer van iemand die we al kennen. We hebben de eigenaar van deze auto ooit geadviseerd nadat hij zelf een KW-onderstel had geïnstalleerd. En op basis van dat advies is hij bij ons teruggekomen, maar nu om ons aan zijn auto te laten werken. Hij lekt de olie uit onder andere de klepperdekselpakking. Dat klepperdeksel is van plastic en trekt met der tijd krom. Dan kun je wel een nieuwe pakking monteren, maar gegarandeerd dat die veel te snel weer gaat lekken. Daarom zetten wij hier vandaag een nieuw, origineel, compleet klepperdeksel met pakking en montagemateriaal op. En we vervangen ook meteen alle 6 zijn gloeibougies. En die gloeibougies die willen nog wel eens afbreken bij deze auto's. Dus dat is een heel precies klusje. En het devies is, als hij niet los wil, niet doordraaien, dan vliegen we een specialist in om hem eruit te komen halen. Om zo schade aan de cilinderkop te voorkomen. Maar in dit geval heeft de eigenaar mazzel, want ze zijn er allemaal heel huids uitgekomen. Het lijkt misschien soms alsof wij alleen maar aan auto's werken die meer dan 4 cilinders en minstens 300 pk hebben. Maar niets is minder waar, want voor deze lokale stichting onderhouden wij ook een deel van het wagenpark. En ja, met wat oudere auto's komt er dan soms iemand aanrijden met een afgebroken uitlaat. Dus daar gaan we vandaag wat nieuws onder zetten. We zijn vol gas bezig om al onze bruggen van CTEC laders en voedingen te voorzien. We hebben inmiddels op 8 van de 14 bruggen zo'n ding zitten. En dat is razend handig. We hebben het eerst op eentje getest. Van ja, heb je dit echt nodig? Want we hebben toch ook opladers op karretjes en voedingen. Maar al snel bleek dat het super handig is om aan elke brug een goede voeding te hebben. Voor diagnose, programmeerwerkzaamheden en gewoon het opladen van accu's. Maar al die kabels die moet je ook ergens kwijt. En het begint een beetje druk bevolkt te worden aan die brugpoten. Nou, met behulp van Luke, degene die mij nu filmt, en zijn 3D-tekenskills en onze 3D-printer hebben we ook beugeltjes ontworpen en gemaakt. Dit is de derde versie. En die plakken we dan weer aan de brug om de kabels aan te hangen. Ik sluit niet uit dat hier nog een nieuwe 4e generatie van komt. Maar voor nu is dit in ieder geval een goede en vooral ook echt knijtersterke oplossing gebleken. Nou, nog 1 hele dikke motor dan doen we daarna een iets normalere auto, denk ik. We hebben een 340 in de zaak met de befaamde BMW B58 motor. Dat is echt een super romige, snelle aandrijflijn. En deze auto die heeft eigenlijk net een nieuwe eigenaar. Maar zijn huidige eigenaar die zit as we speak op zee. En toen die auto hier voor het eerst kwam, toen zat hij ook op zee. Ik kreeg telefonisch contact met die beste man en die zei: ik heb zo'n ding gezien, ik wil hem kopen. En de handelaar is bereid om hem bij jullie neer te zetten voor een aankoopkeuring. Nou, we hebben even overleg gehad over de vorm waarin we dat gingen gieten. Maar uiteindelijk is het zo afgesproken dat de handelaar de auto bij ons neer zou zetten. Dat heeft hij gedaan. Wij hebben hem gekeurd. Hij bleek prima te zijn. Zeg maar. Hij heeft al 180.000 gelopen. Dus er waren wat onderhoudszaken. Maar daar was niets bij wat een reden zou kunnen zijn om hem niet te kopen. Dus de eigenaar is tot de aanschaf overgegaan. Hij is ook overgeschreven en al die tijd is die auto bij ons gebleven. Daarna hebben we op basis van die aankoopkeuring een lijstje met onderhouds-, aandacht en adviespunten gemaakt. Dat lijstje voeren we nu meteen voor de eigenaar uit. Dus er gaan wat nieuwe draagarmen onder. Hij krijgt een grote beurt en zo nog wat zaken. En als klap op de vuurpijl tunen we de motor en de versnellingsbak. Die bak hebben we ook onderhouden trouwens. Zo'n ZF 8-traps bakservice. En als hij dan helemaal klaar is, dan wordt hij weer door een kennis van de eigenaar hier opgehaald. En ergens tijdelijk gestald. En als die man dan terug is van zijn werk op zee, staat zijn nieuwe, onderhouden en getunede BMW voor hem klaar. Dat is toch vet? Ik zei, we gaan naar een iets normalere auto, maar hij heeft slechts 4 cilinders. Maar dat is eigenlijk het enige wat er min of meer normaal aan is. We zitten hier in een camper die volgens mij 6 maanden oud is of zo. En hij heeft geen 5000 kilometer gelopen. En toch hebben we hier al een compleet ander
onderstel onder gezet. Op de achteras hebben we hulpluchtvering gemonteerd met Koni Special Active camper schokdempers. En op de vooras hebben we langere veren gemonteerd, ook weer met die Koni dempers. We hebben er een compressor ingebouwd en een bedieningspaneel in het dashboard om afhankelijk van de belading de camper wat hoger of lager te zetten aan de achterkant. Of althans de luchtdruk wat hoger of lager. En nu rijdt hij weer zoals je zou mogen verwachten van een camper, of eigenlijk zoals je wil. Maar de eigenaar had nog wat wensen. Hij is namelijk behoorlijk aan het customizen geweest met allerlei LED-verlichting. En er zit ook een trekhaak op met verlichting. En dat werkt eigenlijk, grotendeels niet helemaal zoals het zou moeten. En hoewel wij ons liever niet met achteraf ingebouwde elektronica bemoeien, kunnen we dat op zich natuurlijk wel. En deze man vertrouwt het bedrijf waar hij het ding gekocht heeft niet helemaal meer. Was blij met wat wij gedaan hebben. Dus vroeg of we zijn elektronica op de juiste manier voor hem kunnen aansluiten en werkend willen maken. En omdat hij al klant is, wil ik dat bij uitzondering natuurlijk best een keertje doen. Achter mij is Tim een eindcontrole aan het doen aan een BMW 328i met knipperlichten aan de zijkant van de voorbumper. Deze komt uit Amerika en die was helemaal door zijn hoeven gezakt. Hij zag eruit als een verlaagde auto, maar hij was gewoon letterlijk ingezakt op zijn originele onderstel. En ik heb er geen onderzoek naar gedaan, maar het zou wel eens kunnen dat de Amerikaanse versies ook met andere, zachtere schokdempers geleverd waren. Hoe dan ook, het ding reed voor geen meter. En een hele effectieve oplossing was monteren van een STXA schroefset. Daarmee is die nog steeds lager dan die origineel was. Ongeveer even laag als die binnenkwam, maar dan wat beter in verhouding. Maar nu kun je wel normaal over drempels zonder dat je overal en nergens de grond raakt. En om hem iets meer dynamiek mee te geven, hebben we een set BMW M3 draagarmen in de voorwielophanging gemonteerd. Waardoor de auto wat meer camber heeft en net wat scherper instuurt. Oude auto's gaan vaker kapot. En dat geldt helaas ook voor deze Alpina B5. Hij is bij ons in onderhoud, we kennen hem goed. En nu staat hij hier voor een probleem met de accu, of althans de accuspanning. Hij trekt zijn accu te pas en te onpas overnacht leeg. En tegelijkertijd met dat probleem zijn een hele rits andere problemen ontstaan. Namelijk niet werken van de radio, parkeersensoren en navigatie. En het hele centrale display. En op het moment dat we dat systeem, of althans een van de componenten van dat systeem, namelijk de CIC-unit, afkoppelen, dan verdwijnt na een tijdje die lekspanning. Die onderdelen die ik net noemde, die zijn allemaal met elkaar verbonden door een glasvezelnetwerk. En als een van de componenten van dat netwerk niet goed meer werkt, dan kan die de werking van dat hele netwerk platleggen. En dat kan er ook voor zorgen dat er componenten actief blijven die vervolgens de accu leegtrekken. Dus we weten nu in welke richting we moeten zoeken. En daar gaan we binnenkort weer mee verder. En hopelijk is die tijdens opname van het volgende vlog weer terug bij de klant. En weer een V8. Vanaf een generatie E60 naar een E39. Een 540i. Een Japanse importauto met net iets meer dan 100.000 kilometer op de klok. Als de beste man zich nu bij ons zou melden voor reparatie en onderhoud, dan zou ik er niet meer aan beginnen. Gewoon omdat het moeizaam werk is bij zulke oude auto's. Maar dit exemplaar hebben we al een tijdje in onderhoud. En deze man blijf ik helpen zolang hij die auto heeft. En eerlijk is eerlijk, ook al vind ik het zakelijk gezien helemaal niet fijn om aan die auto's te werken, het is een genot om naar te kijken. In onze vlogs zijn de campers eigenlijk een beetje onderbelicht. Maar we werken er wel veel aan en op dit moment hebben we er al 5 staan. Dus ik dacht, laat ik eens een keer een rondje campers meenemen. De T5 hier naast me is gestrand op terugkomst van vakantie met noodloopproblemen. Hij heeft bij tijd en wijle geen vermogen meer. En dat komt doordat de turbodruk te hoog wordt. Die auto ziet dat zelf. Daar kleeft een risico aan dat die turbo uit elkaar spat. Dat hij te veel toeren moet draaien.
En dan gaat hij in zijn noodloop. Hij spuit veel minder brandstof in, waardoor hij weinig vermogen heeft en ook geen of nauwelijks turbodruk meer opbouwt. We hebben een aantal tests uitgevoerd en komen tot de conclusie dat de variabele geometrie, dat is het drukregelmechanisme in de turbo zelf, af en toe blijft hangen. En dan zit er niks anders op dan er een nieuwe opzetten. Dus dat is precies wat we gaan doen. Arjen is achter mij hulpluchtvering en nieuwe schokdempers op een kampeerauto aan het monteren. En dat is iets wat we hier ook heel veel doen. Want eigenlijk geen één camper of bedrijfsauto waar een camper van gemaakt is berekend op het gewicht dat een camper met zich meedraagt. En de vering schiet dus in vrijwel alle gevallen tekort. Dan kun je sterkere veren monteren, wat een hele goede oplossing kan zijn. Maar soms wil je ook wat meer variatie, want je bent niet altijd met al dat gewicht onderweg. En dan is hulp of volledige luchtvering een mooie optie. In dit geval zijn er luchtbalgen tussen de achterras en het chassis geplaatst. Bouwen we een klein compressortje in het interieur en komt er een bedieningspaneel met drukmetertjes in het interieur, waarop je kunt zien hoeveel lucht er in de balgen zit. Nu is het voor de klant alleen nog een kwestie van experimenteren met de druk onder de verschillende beladingstoestanden om te kijken hoe die het lekkerst rijdt. Maar eigenlijk heb je zo voor elke situatie de juiste vering in huis. Net keken we naar hulpluchtvering, maar er is nog een overtreffende trap. Ik noemde hem al even, dat is volledige luchtvering. En volledige luchtveringconversies, daarbij vervallen alle stalen veerelementen en die worden vervangen door luchtbalgen. Je rijdt dan letterlijk op een kussen van lucht. En zo'n systeem is volledig geautomatiseerd met hoogtesensoren op alle 4 de hoeken van de auto of de scharnierpunten van de wielen. En een level sensor, dus een sensor waarmee de auto kan zien of die waterpas staat in de auto. Zo'n systeem kun je ook gebruiken om de auto mee waterpas te zetten als je op een ongelijke ondergrond staat. En je kunt hem tijdelijk verhogen of verlagen om bijvoorbeeld een parkeergarage in te rijden of juist over heel slecht wegdek te kunnen rijden. Of een veerpont op en af. Dat is ook een veelgehoorde probleemsituatie. We krijgen heel vaak de vraag wat het kost om zo'n volledige, volautomatische luchtvering ombouw te doen. En de hoeveelheid onderdelen, ja, die geeft daar al wat van weg. Wat hier ligt, dat is alleen voor de achteras. De hele vooras, al die onderdelen zijn er al ondergezet. We zijn er gemiddeld 3 tot 4 en soms wel 5 werkdagen mee bezig. Een installatie van zo'n set kent een vanafprijs van grofweg €10.000. Maar dat kan nog significant oplopen afhankelijk van de auto waar het op moet en de gekozen opties en extra's. Veel geld dus. Maar daar krijg je ook wel iets heel gaafs voor terug en een unieke rijervaring. Want zo'n camper rijdt er letterlijk als een personenauto op luchtvering als wij er klaar mee zijn. Ik kan er niks aan doen, maar we sluiten af met nog 2 BMW 6-cilinder benzinemotoren met turbo's. Een X5 met de zogenaamde N55 in huis voor APK en onderhoud. Maar terwijl die gebracht werd, de klant bij ons aan de receptie stond en vertelde dat hij vaak koelvloeistof moest bijvullen, zagen wij letterlijk de damp onder de motorkap vandaan komen. Er is een koelwaterslang gescheurd, maar dat is niet het enige. Er zijn er ook een heel aantal aangetast door olielekkage. We hebben die auto al eerder in onderhoud gehad. Maar de laatste keer dat wij hem gezien hebben is 2 jaar geleden. En 2 jaar tussen je onderhoudsbeurten, wat zou ik zeggen bij de BMW-dealer of enig ander, dat is gewoon te lang. Als die auto vorig jaar bij ons was geweest, durf ik te zeggen dat we die problemen gespot hadden en met toestemming van de klant ook toen al hadden kunnen oplossen. Nu heeft er heel lang iets gesluimerd met allerlei defecten tot gevolg. Want niet alleen moet er een olielekkage hersteld worden, maar moet er ook een hele zwik waterslangen vervangen worden. En de klant die baalt daar zo van dat hij nu heeft gezegd: fix die waterlekkage maar, dan gaan we daarna kijken of we überhaupt nog verder gaan met die auto. En dat is toch zonde? En die andere, ja, dat is ook eigenlijk niet echt een succesverhaal. Dit is een 340iX
met de zogenaamde B58 motor. En die staat hier voor het onderhoud aan zijn ZF achterraps. Maar dat onderhoud, dat is elders kennelijk net gedaan en sindsdien zijn er allemaal problemen. Ons werd de vraag gesteld of we diagnose aan dat ding kunnen stellen. Maar eigenlijk doe ik dat liever niet, want wij kunnen die bakken heel goed servicen. Maar dat servicen doe je vooral om problemen te voorkomen en niet om problemen op te lossen. Dan ben je namelijk al te laat. En als zo'n bak dan inderdaad niet meer in orde is, dan adviseren wij niet eens revisie. Wij adviseren om er een nieuwe onder te zetten. Want revisie van automaten, dat is net zoiets als revisie van turbo's. Het is zelden in één keer goed en nooit meer zo goed als nieuw. Het enige wat wij voor deze klant kunnen doen, en dat hebben we hem van tevoren ook verteld, is die service nog een keer uitvoeren met de juiste olie en een originele karterpan met filter. Want vermoedelijk is er ergens bij het uitvoeren van die service iets misgegaan, waardoor die direct daarna niet meer goed werkte. Als wij het dan nu nog een keer opnieuw doen, zou het weer goed moeten gaan. We doen iets geks. In de vlog die je nu aan het kijken bent, editen we iets wat we een paar dagen later hebben opgenomen. Maar dat gaat over die BMW waar jullie net naar gekeken hebben. Waarvan wij de bak opnieuw aan het servicen waren. Die ZF achterraps die bij een ander bedrijf is geserviced en het daarna helemaal niet goed meer deed. Inmiddels is die auto terug bij de klant en die is wat mij betreft door het oog van de naald gegaan. Want na montage, of na spoelen van de bak met de goede olie en montage van een originele nieuwe karterpan met filter, deed die auto het weer goed. We hebben natuurlijk even gekeken, ja, wat kan hier nou misgegaan zijn? Want de olie die eruit kwam, die had wel de juiste kleur, maar of het exact het juiste type was, dat is heel lastig te bepalen. Want er zijn heel veel soorten transmissieolieën, als het om automaten gaat althans. Maar wat in ieder geval opviel, dat was deze unit, de karterpan. Er is bij die service gebruik gemaakt van een niet-originele karterpan. Dus niet van BMW afkomstig en niet van ZF afkomstig. Er staat geen merk in, maar één ding wat in ieder geval significant anders is, dat is de pick-up van de olie. Hier zit een zeef en door dit buisje zuigt de versnellingsbak de olie op die in die pan zit. Maar die olie die komt eerst hier de pick-up in en wordt dan dus door die zeef getrokken. En opvallend detail aan de imitatie karterpan is dat de afwerking van die pick-up heel slecht is. Maar vooral dat die opening voor een derde eigenlijk dicht zit. Ten opzichte van de originele pan heeft hij een veel kleinere aanzuigopening voor de olie. Dat lijkt me bij een performance georiënteerde auto sowieso geen goed idee. En of het nou hier aan lag of aan de olie die ze erin gedaan hebben, dat weet ik niet. Maar in ieder geval, één van de twee was niet in orde. En aan deze kunnen we iets zeer afwijkend zien. Dus wat is hier de les? Gebruik goede kwaliteit onderdelen. Die klant overigens had voor het verversen van de olie en vervangen van de pan €350 extra BTW betaald. Wat zeg maar €420 in de BTW is. En voor dat geld kan het absoluut niet. Ik heb echt genoten van het maken van het vlog van vandaag. Al die gave auto's van die toffe klanten die spullen aan ons toevertrouwen. Heb jij nou net zo genoten als ik van het kijken naar deze vlog? Abonneer je dan vooral op ons kanaal en zet de notificaties aan, zodat je er geen één mist. Dat helpt ons enorm bij het maken van een volgend vlog. Dankjewel en hopelijk tot de volgende keer. Don't film this, Luke.